Elke stap brengt ons naar de berg Gods. Dat u hier wil nederdalen hier in ons midden. En dat u wilt overnemen, elk onderdeel. Geliefde kijkers, luisteraars, ik ben weer blij om bij u te zijn. God zegen. Wat een vreugdevolle dag is het vandaag weer om weer bij u te zijn. In de huiskamer, waar u ook bent, aan het werk, in het ziekenhuis. Ik hoop dat u vandaag weer gezegend zult worden. Al hetgeen wat u vandaag weer zal horen. Vandaag zal ik praten over de grootheid van God. Zoals u ziet, God is zo groot, geliefde. En daarom wil ik ook vanuit de Bijbel bepaalde teksten even met u behandelen. Zodat u de grootheid van God kunt zien, kunt horen, kunt ervaren, geliefde. Ik wil met u lezen uit Psalm 89, vers 9 tot 11. Heere, God der heerscharen, wie is als gij, grootmoedig, o Heere, en uw trouw is rondom u. Vers 10. Gij heerst over de weemoed, gij heerst over de overmoed der zee. Als haar golven zich verheffen, stilt gij ze. 11. Gij hebt Rahab als een verslagene verbrijzel. Door uw sterke arm hebt gij uw vijanden verstrooid. Ik ga dit even met u weer behandelen in de hedendaagse taal. Dan kunt u het misschien beter begrijpen, geliefde. Vers 9 zegt: Heere God van de hemelse legers, wie is zo groot en machtig? Uw trouw omgeeft u. En 10. U beheerst de woede van de zee. Als de golven hoog oprijzen, brengt u ze tot stilte. En 11. U hebt Egypte vernietigd
en al uw vijanden door uw kracht verspreidt. Weet u, geliefde, dat is de almacht van God, hè? U kunt zich niet voorstellen hoe machtig God is. Als u ziet wat hij allemaal in staat is om het te doen. Als u nagaat de storm die we lezen in Lucas 8. De storm op het meer, Lucas 8 vers 24. Waar er een storm opkwam. En daar waren discipelen aan boord. Ze werden bevreesd. En Jezus die lag te slapen. En die maakte zich niet druk, want hij heeft alle macht in de hemel en op aarde. Dus toen maakten de discipelen hem, Jezus, wakker. En ze zeiden, meester, we vergaan. Maar geliefde, daaruit leert u het groot geloof van God, Jezus, dat hij zei, waar is uw geloof, kleingelovige? God is een almachtige God. Hij heeft de hemel geschapen. Als u om u heen kijkt, de hemel. We zitten hier. Ik zit nu hier in de buitenlucht. En ik kijk zo om me heen. En ik zie de almachtige hand van God. U kijkt naar boven, de hemel. U kijkt naar de bomen. U kijkt naar de vogels. Alles heeft God geschapen. Hij is de schepper van hemel en aarde. Als u naar de vogels kijkt, dan ziet u de natuur zo prachtig. De bomen, de planten, alles om u heen. En wat is dan de storm die dan opkomt? Dat water laat heen en weer gaan. Dat Jezus kan zeggen, stil. Storm, stil. Het water komt tot rust. Jezus heeft alle macht in de hemel en op aarde, geliefde. Hij is de schepper van hemel en aarde. Ik wil ook lezen met u in Job 37, 23. De Almachtige, die wij niet begrijpen, is groot van kracht en recht. Hij die groot is in gerechtigheid, buigt haar niet. En de hedendaagse taal vertaalt het dan ook. Wij kunnen de kracht van de Almachtige niet voorstellen. Wij hebben geen voorstelling hoe groot en machtig God is. Hij is zo rechtvaardig en goed dat hij niemand zal onderdrukken. God gaat niemand onderdrukken, geliefde. Want zijn macht is onbeschrijfelijk. Psalm 19, vers 2 en 7. U kunt dit alles ook helemaal lezen als u thuis bent. Gods majesteit in de schepping en in de wet. En 2, zegt Psalm, de hemelen vertellen Gods eer. En het uitspansel verkondigt het werk zijn handen. Uitspansel is dus de hemel. Als u boven kijkt, ziet u de hemel. We zijn omringd door fantastische beelden van God. Vakmanschap. Het is de vakmanschap van God. Hij heeft het geschapen met zijn handen. Het is niemand anders dan God alleen. Kijk naar de hemelen. Kijk naar de natuur. Kijk naar onszelf. God heeft ons ook geschapen. De hemelen leveren een indrukwekkend bewijs van zijn bestaan. Ziet u, kijkers en luisteraars, als u zo om u heen kijkt, hoe anders is het ontstaan? Het is God. Het is Jezus die dit alles voor ons tot stand heeft gebracht. Hij is de vakman in dit alles. Zijn kracht, zijn liefde en zijn zorg. Als je kijkt naar Gods vakmanschap in de natuur en in de hemelen, dank God dan voor die prachtige schoonheid en de waarheid
die het over de Schepper openbaart. Geliefde, bent u niet stil van alles wat u ziet om u heen? De natuur, de vogels, alles. Wij mensen, God die ons zo volmaakt heeft geschapen. Wij zijn niet als vanzelfsprekend plotseling in de wereld gezet. Het is God. God heeft ons geschapen. God heeft de vogels. Hij heeft de bomen. Hij heeft alles laten ontstaan door zijn almachtige hand. Alles is zo machtig, zo groot, geliefde, dat we geen woorden genoeg hebben om die God te danken. Danken dat wij door zijn genade hier op aarde zijn gekomen. Dat we deel mogen hebben aan die schepping van God. En daarom kan ik me niet voorstellen dat sommige mensen zo ondankbaar zijn voor de dieren. Ze mishandelen de dieren. Ze hebben de dieren niet lief. De natuur, de bomen, de planten, alles wat ze zien, dat respecteren ze niet. Ze waarderen het niet. Weet u, dit is eigenlijk hetgeen wat ons laat zien de grootheid van God. Laten wij het waarderen, geliefde. Het is de hand van God die dit alles voor ons mogelijk heeft gemaakt. Wees dan stil en geniet van het lied wat ik nu aan u ga laten horen. Dat u werkelijk ziet dat we stil moeten zijn voor de dingen van God. Dat we dit niet als vanzelfsprekend beschouwen. Maar het is God, zijn almacht. Het is God, zijn grootheid. Die ons omringt met alles. Waarvoor we dankbaar moeten zijn. Geniet u even van het lied. En ik kom straks weer bij u terug. Geliefde, in de huiskamer. En waar u ook bent. Luister u even naar het lied. Goed naar de woorden. En dan zult u zelf de grootheid van God zien, geliefde. Verberg mij nu onder uw vleugels, Heer. Houd mij vast in uw sterke hand, als de oceaan haar krachten toont.
sterker dan de vloed. Dan word ik stil, u bent mijn God. Als de oceaan aan krachten toont, zweef ik met uw hoofd boven de storm. Vader, u bent sterker dan de vloed. Dan word ik stil, u bent mijn God. Geliefde, ik ben weer terug bij u in de huiskamer. Of in het ziekenhuis. Of misschien bent u op kantoor. Ik ben er weer. Ik hoop dat u hebt genoten van het lied. En dat u echt stil bent geweest van de grootheid van God. We worden gewoon stil. Als we naar alles kijken en horen over de machtige dingen van God. Bij het begin van dit programma had u een DVD ook gezien van de vogels. De vogels, zo prachtig. Wie heeft de vogels geschapen? Het is God. Al de kleuren die u hebt gezien, zo mooi. Verschillende kleuren, de kleuren van de regenboog heeft u gezien. En het is zo mooi om de natuur te kunnen aanschouwen. Dat God stuk voor stuk ieder vogel weer apart heeft gemaakt met verschillende kleuren. Dat kan alleen God doen. En wat we ook zo mooi vinden, als u naar de vogels kijkt, naar de dieren om u heen. Wie zorgt dan voor de dieren? Het is God. Zij hoeven zich geen zorgen te maken om van hoe zal ik vandaag eten? Hoe zal ik de dag vandaag doorbrengen? God heeft ieder dier, ieder vogel, ieder beest, wat er dan ook, heeft God ervoor gezorgd dat ze zich kunnen voorzien elke dag in voeding, zodat ze kunnen leven. En ook de planten heeft God voor ons laten ontstaan, voor ons als voeding, de groenten, om ons op te bouwen. Dat zijn allemaal dingen die we niet als vanzelfsprekend moeten nemen, geliefde. Alles wat u ziet, komt van God. Hij wil het beste voor ons hebben. Hij wil u laten zien dat Hij voor ons wil zorgen. Hij heeft ons geschapen. Hij gaat weer voor ons zorgen, geliefde. Als u ziek bent, heeft Hij daar de planten laten groeien. En precies de juiste plan gebruikt God voor ons als een stukje genezing ook. En God is onze geneesheer. En God heeft ons geschapen. Hij kent ons, geliefde. Hij weet precies hoe we in elkaar zitten. Hij weet precies hoe wij, als we iets hebben in ons lichaam en we zijn ziek, Hij is ons geneesheer. Hij kan ons genezen. Hij weet precies wat wij van nodig hebben. En dat is onze grote, almachtige God, geliefde. De God die hemel en aarde heeft geschapen. Waarvoor wij elke dag Hem moeten danken. Dat we dat niet als vanzelfsprekend gaan nemen van, ach ja, het is toevallig dit, het is toevallig dat. Niks is toevallig. Alles is door de almachtige hand van God ontstaan. En u, geliefde, u die in de huiskamer nu op dit moment naar mij zit te kijken. U hebt gehoord. U hebt misschien al die jaren, had u de dingen die u zag, de vogels, de natuur, alles, heeft u als vanzelfsprekend misschien geaccepteerd als, ja, het hoort er gewoon bij. Maar dat u nu mag ervaren, het is de almachtige God die dit alles voor ons hier heeft neergezet voor ons. En dat wij mensen ook een schepping
We zijn een schepping van God. Dat we ook mogen weten dat we God voor eeuwig dankbaar moeten zijn. Dat we op aarde zijn, heeft God gewild dat we geboren moesten worden. Dat wij ook een stukje schepping, een stukje natuur mogen meemaken. Dat we ook mogen weten dat we een God hebben die ons lief heeft, geliefde. God heeft ons lief. En omdat God ons lief heeft, heeft Hij ons geschapen. En daarvoor zeggen wij, Heer, dank u wel. Het is uw genade dat ik vandaag hier mag zijn in goede gezondheid. Maar u die de Heer nog niet kent, geliefde, het is voor u nog niet te laat. U hebt de gelegenheid om ook die grote, almachtige God te leren kennen. U die ook mag deelnemen aan alles wat Hij voor u heeft weggelegd. Zijn liefde, zijn goede zorg. En daarom, als u zegt, ik wil ook die God leren kennen, dan wil ik met u bidden. En dan wil ik u ook leiden tot die almachtige God, zodat u ook kennis kunt maken met de God die ik ook ken. En vele christenen die de Heer reeds kennen. Als u dat ook wil, sluit uw ogen, vouw uw handen, dan wil ik u leiden tot de Heer, zodat u ook een deel mag zijn van zijn goddelijke kracht. Vader, dank u wel. U bent een goede God. U bent groot. U bent machtig. Degenen die nu op dit moment naar dit programma hebben gekeken en ook het besluit willen nemen om u ook te leren kennen. Heer, ik leg ze in uw handen. Vader, u hebt ze ook geschapen. Ze zijn ook een schepping van u. Maar omdat ze vaak ook niet weten dat er een God is zoals u, die hun ook hier op aarde, u hebt ze gezet met een doel, met een plan, zodat ze het plan ook kunnen leren kennen en weten hoe verder met u. Accepteer ze ook, Heer, als ze u aanroepen, dat ze u aannemen, dat zij ook een schepping, een kind van u mogen zijn en dat ze ook aanspraak mogen maken op voorspoed, op alles wat u voor ze ook hebt weggelegd. Heer, accepteer ze, neem ze ook aan in uw hand. En ik dank u, Vader, dat u een grote en machtige God bent. U die alle macht heeft over alles. Over de hemel, over de aarde, over ons leven, over de natuur, over de schepping. U die de storm kunt stillen. U die de wateren tot stilstand kunt brengen. U die de regen, u laat het regenen. U laat het weer droog worden. U hebt de zon, u hebt alles gegeven, ook de maan. En daarom dank ik u, Heer, en ik zegen u in Jezus' naam. Dank u dat u hebt willen kijken naar dit programma. En de Heer zegene u. Amen.
Breng ons naar de berg Gods. Dat u hier wil nederdalen hier in ons midden. En dat u wilt overnemen, elk onderdeel.